Ik dacht echt dat we het leuk voor elkaar hadden met z'n allen. Maar tolerantie, daar is toch geen sprake meer van. Ik zat laatst in een café in Amsterdam. En van zo'n Amsterdammer die naast me zit. En die man die begint ineens te praten en die had een theorie. Die zei net van, luister, ja? We hebben asielzoekers. Ja? Dit weet je, ja? Dit zijn buitenlanders, ja? Die komen zeg maar hierheen. Anders zijn het geen buitenlanders natuurlijk, dat snap je. Nou, dus het probleem met die gasten is, ze willen niet werken. Ja? Maar ze pakken wel onze banen af. Denk, hoe doen die gasten dat? Snap ik helemaal niks van. Dus wat hebben we gedaan? We hebben asielzoekerscentra gebouwd. Ja, dan kunnen ze lekker met z'n allen spelen. We hebben mensen aangenomen om met ze te spelen. Hè? En wat doen die gasten nou? Die gaan ineens terug naar hun eigen land. Dat is toch onbeschoft? Staan er weer asielzoekerscentra leeg? Moeten er weer mensen ontslagen worden? Ik vind dat niet normaal hoor. Komen ze hierheen, pakken ze je baan af, gaan ze weg, doen ze het weer. Ja. En geloof me, ik ben geen racist, hè. Ik bedoel, naast me woont een Marokkaan. Dus. Nee, dan ben je geen racist, nee. Tuurlijk, ik ben ook geschrokken in het begin. Ja, heb je hartstikke mooi huis hier. Je komt ineens een Marokkaan naast je wonen. Tuurlijk is dat even schrikken. Ja. Ik was toch bang dat de waarde van mijn huis zou dalen, ja. Maar dat vind ik dan niet eerlijk, want toen heb ik de woningbouwvereniging gebeld. Hè? En ik mocht niet minder huur gaan betalen. Dat vind ik niet eerlijk. Ik doe toch mijn best, ik ben toch een eerlijke jongen. Ik doe echt wel voor mijn medemens dingen. Of zo. Ja, ik heb zelf zo'n forse persnegentje. Hartstikke mooi mannetje. Zit onder de vliegen, helemaal zoals het hoort. Helemaal hartstikke goed. Hartstikke mooi. En die stuurt me dan tekeningen en brieven. En dan zegt hij me van, ah, stuur me iets waar ik iets aan heb. En ik, humor, weet je wel, ik stuur hem een vliegenmepper. Even lachen gewoon. Even lachen. Maar dat snapt hij dan weer niet. Dat vind ik zo jammer. En het heet niet eens meer Foster Parents. Het heet rente nigger of zo. Ik weet het niet, maar... Nee, maar dat vind ik dan leuk om te doen, ja? En dan komt die verdonk van integratie. Komt nou met een wetsvoorstel dat wij moeten... tickets gaan betalen, vliegtickets, voor uitgeprocedeerde asielzoekers. Dan denk ik, hallo, Numbuku kost mij een euro per dag. Ja? Ik kan zelf niet eens op vakantie. Moet ik ook nog eens vliegtickets gaan betalen voor uitgeprocedeerde negers? Ik dacht het niet. Dan moet ik toch gaan kiezen tussen de verschillende collectors. Hè? Moet ik toch weer tegen Numbuku zeggen van, nou sorry, het feit, je ligt eruit dit jaar. Ik geef dit jaar aan iets anders, ja. Gaat dat mannetje weer janken, kan ik hem weer troosten om te zeggen... nou, je familie komt weer terug. Het is zo moeilijk. Het is zo moeilijk.